Zorgen over mondkapjes in ziekenhuizen. Het is woensdag 18 maart. Dit is Zeeland Nu. Extra stress voor examenkandidaten. Uitvaarten met zo min mogelijk mensen. En liefdevolle initiatieven op social media. Dag dames en heren. 6 besmettingen van corona zijn erbij gekomen in Zeeland vandaag. Dat brengt het totaal in de provincie nu op 33 bevestigde besmettingen. Bij ziekenhuis ADRZ in Goes liggen op dit moment 9 coronapatiënten. En het ziekenhuis maakt zich zorgen, want het zit met smart te wachten op een grote lading mondkapjes. Paniek is er niet bij ziekenhuis ADRZ, want er zijn nog wel voldoende mondkapjes in het ziekenhuis om de nodige zorg te kunnen bieden. Maar de vrachtwagen mag niet te lang meer wegblijven. We maken ons zorgen over de continuïteit, niet voor vandaag en niet voor morgen. Maar we zullen wel langer door moeten en mondkapjes is een schaars goed. Omdat er veel aandacht is geweest voor een eventueel gebrek aan mondkapjes, komt er voor het ADRZ hulp uit onverwachte hoek. We krijgen mondkapjes aangeboden, ook van bedrijven die mondkapjes hebben. Die laten we screenen intern en wellicht zijn die ook te gebruiken. Als de nieuwe voorraad is aangeleverd, kan het ADRZ weer een tijdje vooruit. Maar hoe lang is niet duidelijk. Dat weten we niet precies. En het is ook heel lastig in te schatten over hoeveel dagen je hoeveel mondkapjes je nodig hebt. Want dat hangt weer af van de ernst van je patiënten. Ja, want als we het hebben over een groot aantal in een zending, over hoeveel mondkapjes gaat het dan? Nou, dan 100.000. Maar ja, dat verspreid over een aantal ziekenhuizen en zorginstellingen, huisartsen. Het gaat snel. Bij ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen is de voorraad mondkapjes naar eigen zeggen nog groot genoeg. Eindexamen doen is onder normale omstandigheden al spannend, maar door de onzekerheid die er nu is, loopt de stress nog extra op. En dat voelt ook de 17-jarige Laura Dekker uit Koudekerke. Gisteren kwam voor haar het goede nieuws dat de schoolexamens gewoon gaan beginnen, maar daarmee is de onzekerheid nog niet weg. Dit is Laura Dekker uit Koudekerke. Ze is 17 jaar en hard aan het leren om haar studie aan het gymnasium af te ronden. Met een yogabal als stoel om haar rug tijdens de vele studieuren te ontlasten. Voor Laura was het al een stressvol jaar, maar door de onzekerheid rond het coronavirus is dat versterkt. Naast de normale examenstress die je natuurlijk wel ervaart, geeft dit wel extra stress. Je hoort het ene verhaal, het andere verhaal. Wat moet je geloven, wat gaat er gebeuren? Ja. Gisteren werd bekend dat de schoolexamens en aansluitend de eindexamens gewoon doorgaan. En dus is Laura aan het blokken voor haar toetsen van volgende week. Haar school, Nehalenia in Middelburg, zegt dat alles op de geplande data zal doorgaan. Maar Laura is daar nog niet zeker van. Ja, er wordt gezegd dat alles in principe goed gaat verlopen, dat we er klaar voor zijn. Ja, in hoeverre dit natuurlijk waar is en in hoeverre het een steuntje in je rug is, dat is maar even afwachten. Half mei staat haar laatste examen gepland en voor Laura is het extra belangrijk dat haar studiejaar er dan ook echt op zit. 18 mei zou mijn laatste examen zijn en 21 mei hoop ik in het vliegtuig te zitten naar Kenia om op vakantie te gaan en mijn eindexamenreis te vieren. Ja, en ben je bang dat dat niet door kan gaan nu? Het is afwachten. Ja. Zo, ik ben er klaar voor en nu nog hopen dat ze doorgaan. Ja, voor eindexamenkandidaten is het een spannend schooljaar, zeker nu dus. Maar dat geldt ook voor alle kinderen in groep 8 van de basisschool. En minister Slop heeft vandaag besloten dat de eindtoetsen in de groepen 8 worden geschrapt. Het is anders te druk voor onderwijzers, nu ze thuisonderwijs moeten organiseren en moeten geven. Maar als het goed is, hebben groep 8 leerlingen de afgelopen weken allemaal al wel hun schooladvies gekregen. En dat zal dus dit jaar niet bevestigd of eventueel gewijzigd worden door die eindtoets. Je kunt veel dingen uitstellen of verzetten, maar een uitvaart, dat moet echt doorgaan. Ook bij begrafenissen en crematies zijn nu strenge maatregelen in verband met besmettingsgevaar. Zo mogen er niet meer dan 30 mensen bij zijn. Daarom worden allerlei alternatieven bedacht. Bijzonder is dat we geen bijeenkomsten met meer dan 30 personen mogen houden. En ook dat we bij condolences geen koffie, thee en andere etens, drinkwaren mogen aanbieden. Dus ja, dat is best heel ingrijpend. De regels bij uitvaarten zijn streng vanwege het coronavirus.
Er mogen ook geen handen geschud worden, dus wordt er gezocht naar alternatieven. Je hand op je hart leggen of zo doen en knikken en indringend aankijken. Ja, dat is wat mensen eigenlijk haast al vanzelf doen en iets wat wij ook doen. Nu het aantal mensen bij een uitvaart zo beperkt is, kiezen nabestaanden vaker voor bijvoorbeeld een livestream op internet of het uitnodigen van een afscheidsfotograaf. Dat je naderhand foto's kunt laten zien, al dan niet digitale beelden of een album wat ik voor jullie maak. Ja, dat is dan gewoon heel persoonlijk wat je wilt. Maar dan kun je op die manier wel een stukje rouwverwerking hebben. Hoewel Esther Schog in eerste instantie van betekenis wil zijn voor nabestaanden, is het ook een invulling van opdrachten die wegvallen. Ja, dat heeft iedereen. Dat heb ik niet alleen. Ik bedoel, er zijn meer mensen die het treft. En ik denk dat ik dan nog van geluk mag spreken dat ik een bijdrage kan leveren aan de maatschappij en op die manier ook mijn brood kan verdienen. Het is aanpassen voor iedereen. En thuis is het woord tijdens deze coronacrisis. Thuis werken, thuis onderwijs, thuis blijven. Dat geldt ook voor mensen met een beperking. In de hele provincie zijn de plekken waar zij werken of activiteiten doen gesloten. Extra strenge maatregelen zijn ook getroffen in de gehandicaptensector. Want ook mensen met een beperking zijn extra kwetsbaar voor deze coronagriep. En dus wordt alles op alles gezet om deze kwetsbare groep goed te beschermen. In Nederland hebben we het over de 80-plussers. Mensen met een verstandelijke beperking worden vaak al ouder, boven de 50. Dan krijgen ze ook vaak al een zwakkere gezondheid. Dus je ziet gewoon dat onze groep ook een hogere risicogroep is over het algemeen. We proberen zoveel mogelijk te begeleiden vanuit het eigen appartement. Maar ja, het gebeurt ook dat ze naar de gang gaan komen en naar de algemene ruimte voor gezelligheid, wat ze normaal altijd deden. Een bakje koffie, even een kletspraatje met z'n allen. En nu roepen we alleen maar, denk aan je meter afstand, denk aan... Nou, ik doe nou de hele dag zo puzzelen en soms muziek maken, tv en van alles een beetje wandelen. Het is heel moeilijk. Hierdoor krijg je soms ook dat mensen heel boos worden, maar ook heel verdrietig. Ze zijn soms heel verdrietig en dat is lastig. Ja, het is nou heel anders natuurlijk, hè. Dus dan moet je weer even aan wennen natuurlijk. Ja, wat vindt u daarvan? Ja, ik vind voor mij hoeft dat allemaal niet. Ja, en terwijl heel veel mensen thuis zitten zonder werk, ontstaan er natuurlijk ook allerlei initiatieven. En aangeschoven is Floris-Jan Sietsema. Waar moet ik dan aan denken, Floris-Jan? Nou, dat kan echt van alles zijn. Laten we bijvoorbeeld even één beroepsgroep eruit pikken. De muzikanten, ja, die kunnen niet meer optreden, want de schouwburgen zijn dicht, festivals gaan niet door. Dus die zoeken hun heil online. Op Facebook bijvoorbeeld geven ze optredens, soms zelfs voor geld. Of gewoon omdat ze echt toch even hun ei kwijt moeten en muziek moeten maken. Lonneke de Klerk uit Middelburg bijvoorbeeld, die is begonnen met de Quarantine Sessions. Zijn we natuurlijk niet allemaal muzikant, dus dit kunnen we allemaal niet doen in onze tijd die we thuis moeten zitten. Maar ja, wat ga je dan doen met je hele gezin? Want kinderen zitten natuurlijk ook vaak thuis en die hoeven niet de hele dag aan school in de meeste gevallen. Naar de V&D kan je al niet meer. Die zijn natuurlijk failliet gegaan, ik bedoel CNA. De Wii is ook al dicht. Dus wat moet je dan? Er zijn dus mensen die zeggen, dan gaan we naar de bouwmarkt met z'n allen. Maar ja, de bouwmarkten die maken zich er nu grote zorgen over. De twee vakbonden, FNV en CNV, die zeggen al ja, er komen soms hele gezinnen met z'n allen om alleen een doosje schroefjes te kopen. En dat zijn er echt veel te veel. Onze kassamedewerkers maken zich daar zorgen over. Want ja, de verspreiding gaat dan ook sneller, veel mensen bij elkaar. We krijgen ook al veel telefoontjes van mensen die bijvoorbeeld naar supermarkten gaan, vooral kwetsbaren en ouderen. Die zeggen, ik zie daar veel te veel mensen rondlopen. En allemaal met kinderen, moet je niet doen. Dus het advies is, ga als je echt moet, dan in ieder geval toch met zo min mogelijk. En wat kan je dan wel doen? Wat kan je dan wel doen? Nou, met die vraag hebben we eigenlijk een oproep op onze Facebookpagina gedaan. Wat moet je nou doen als je thuis zit? Nou, er zijn allerlei reacties opgekomen, bijvoorbeeld van Vera. Hallo, ik ben Vera. Ik heb heel veel knoppenklonen. Dus kinderen die eens een keer op vrijdag of zo thuis moeten blijven. Ik heb clubkleuren bijvoorbeeld als we ze willen kleuren. En je kan een berichtje sturen naar mijn mama.
Ja, dat is schattig. Ja, precies. Zo zijn er nog veel meer voorbeelden van alle leeftijden online te vinden. Nou, als je bijvoorbeeld om een praatje verlegen zit, want ja, je komt veel minder mensen ook tegen natuurlijk, dan kan je ook met verschillende organisaties contact opnemen. Denk bijvoorbeeld aan Dementievriendelijk Sluis. In Sluis hebben die altijd ontmoetingsbijeenkomsten. Die gaan niet door, dus kan je nu een mailtje sturen naar dementievriendelijksluis@gmail.com. En dan bellen ze je op voor een plaatje. Gebeurt ook in Middelburg. Het platform middelburgers.nl is ook zo'n actie gestart. En als je nou denkt, ik wil wel bellen of gebeld worden, kan je op de website middelburgers.nl je daarvoor aanmelden. Allemaal om te zorgen dat mensen toch nog een beetje met elkaar in contact kunnen blijven. Ja, en dan wil jij ook nog even terug naar gisteravond. Ja, dat moment dat we allemaal mochten applaudisseren voor mensen die werken in de zorg. Dit was dan toch best een sympathieke groepje mensen. In Oost-Soeburg was dit. Maar het was maar mondjesmaat. Ja, heel veel was het toch niet echt. Dus we kunnen vanavond in de herkansing, want vanavond is er ook weer een applausmoment om 8 uur. Dus iedereen die het gisteren gemist heeft. Ik zat thuis binnen en hoorde ineens applaus op straat, dus ik was te laat. Dat zal voor meer mensen gelden, denk ik. Vanavond om 8 uur nog een keer. En als extra reminder, de kerken die luiden om 7 uur allemaal de klokken. Om ook te laten merken dat in dit soort bange tijden je ook altijd nog kan vertrouwen op de kerk. Maar het kan dus ook in ieder geval als wekker voor iedereen zijn om te denken, over een uurtje moeten we even naar buiten om te klappen met z'n allen. Ja, hadden ze beter samen kunnen doen misschien. Dan had je één groot kabaal gehad misschien. Ja. Nou ja, goed. Misschien de volgende keer dan. Misschien morgen, dankjewel. Ja, en hou je je kapsalon nou wel of niet open? Dat is een dilemma voor veel Zeeuwse kappers. Want 1,5 meter afstand houden als je iemand knipt, ja, dat gaat natuurlijk niet. Kappers zitten met de handen in het haar. De salons, zoals hier in Goes, mogen open blijven. Alleen kunnen ze niet voldoen aan de regels om 1,5 meter afstand te houden. Zoals Colinda Houtenpen van Endless Hair. Zij leeft in onzekerheid. Je hebt er slapeloze nachten van. Je weet eigenlijk niet waar je goed aan doet. Voor je team niet, voor jezelf niet, voor je klanten niet. De kappersbranche ANKO riep maandagochtend haar leden op om salons te sluiten. Er gaven veel zaken gehoor aan. Toch zei de bond een dag later dat kappers zelf mogen beslissen of ze open blijven of niet. Ongeveer de helft van de salons in Goes is nu dicht. René van der Velde van Kapsalon René is vandaag voor het laatst open. Hij wacht een landelijke beslissing niet af. Je staat toch dichterbij dan 1,5 meter. Dus voor mijn eigen gezondheid en voor de klanten en mijn medewerkster is het toch besluit genomen om 6 uur vanavond te sluiten. Alle afspraken worden afgezegd. Tot begin april gaat de zaak dicht. Colinda blijft voorlopig nog open, maar hoopt dat er snel een beslissing komt. Duidelijkheid dat er gezegd wordt dat we dicht moeten. Dat is eigenlijk het liefste wat we willen. Vijf verdachten van de griepsoverval mogen de gevangenis uit. Zij mogen hun proces in vrijheid afwachten. Dat besliste de rechtbank in Middelburg. De belangrijkste reden daarvoor is dat het nog lang duurt voordat de zaak echt inhoudelijk behandeld kan worden. Dat komt doordat het dossier zo omvangrijk is en er nog veel onderzoek moet gebeuren. Ook het coronavirus speelt een rol. Daardoor lopen rechtszaken en ook het horen van getuigen en dergelijke vertraging op. De 5 mannen die ervan verdacht worden de complete opbrengst van het muziekfestival te hebben gestolen, moeten zich wel aan strenge voorwaarden houden. Vandaag was de zachtste dag van maart tot nu toe, met 13 graden aan zee tot 16 graden landinwaarts. Er was wel een stuk minder zon dan gisteren. Morgen is het bewolkt en er valt wat lichte regen. De middagtemperatuur daalt weer wat, maar het blijft nog steeds zacht bij een zwakke tot matige wind. Ja, en tot zover Zeeland Nu. Er is heel veel nieuws tijdens deze coronacrisis, dus hou vooral onze app of website in de gaten. En morgenmiddag om 5 uur praat ik u weer helemaal bij. Tot dan, fijne avond.